Nou, die gestoomd worden, die is niet gestoomd. Die. Sikke. Welke? Deze. En er waren een paar dingen. Nee, die is toch van. Is die niet van Ellen? Hé, van wie is deze? Wist u dat, Dottie? Oh, wacht, is dat al wat? Ja. Mijn naam is Wolly Prins. Ik ben op dit moment klaarster tijdens de voorstellingen van Stormruiter. Ik ben Dottie Mokkum en ik ben klaarster bij de Stormruiters. Want hoe vaak wil ze wasken? Nou, dit is Stormrijkwoord, hè? Dit is iedere keer een weekje wordt gestoomd. Echt een spul wat echt heel smarig is. En dan betekent het roept net lekker meer. Of het maar even wat opfluft worden. Dan gaat het naar de stomerij. Die kijk een aantal dingen, er zit die naam in. Weet iemand van wie deze broek is? Wolly? Ja. Komt deze van Jim kant? Wacht even, ja. Zit er geen naam in? Ja, dat is Augustins. Yes. Oké. Ja. Dit lijkt het mij een bijzondere klus. Is het? Ja. Het is vooral grut. Hoeveel mensen, hoeveel kostuums hebben we het wel met oor? In totaal? Ik denk dat aan de hinste kant 60 mensen zitten. Keer, 2-3 kostuums. En aan de orenkant zitten er meer. Ik weet het net correct. Hoe ben je al in dit vak rollen? Nou, dat is een heel lang lief verhaal. Ik heb een stage bij Aafje Horst. Dat is een kostuumontwerpster in Grains. En ik die mode en kleding. En ik wist net wat ik wilde voor. En toen ik stage bij haar, zit die in theaterproductie. En toen dacht ik, dit vind ik leuk. En zij vond mij leuk. Dus ze vroeg me nog een keer en nog een keer. Dus daar ben ik weer heen gegaan. En ik ben eigenlijk, van haar heb ik het vak geleerd eigenlijk. En dat is heel lang lien. Zeker wel 20 jaar. Is dat ons een bouw kan horen? Jazeker, ja. Want ik ben zo bang dat ik ga stek. Gewoon daar heb ik achter. Waarom ik heel graag maak, maar hoe is voor de hinders? Net eens voor de kostuums, hè? Ja, best zijn hienstel. Ja, nee, ja, ik ben geen hinsterfamke. Maar die Friesen, ik ken het hinderrieden alle net. Maar ook die Friesen zullen we gewoon heel gelukkig van. En heeft het steek zelfs als je kind? Ja, toevallig heb ik het al aan Sneusjon. Ja, toen hebben we een extra klaarste, dan konden we om de beurt even zien. Nou, het is natuurlijk hartstikke leuk. Want dan valt alles op zijn plek. We wist wel dingetjes, maar we wist net precies waar en waarom. En dat heb ik nou zien. Ik ben mijn sokken kwijt. Zulke lange lichtblauwe sokken, hebt u ze gezien? Nee, wij hebben niks gezien. Heb je in je kleedkamer gekeken? Ik heb in mijn kleedkamer gekeken. Vandaar dat ik in mijn blote reet hier naartoe kom, want ik kon ze niet vinden. Hoe doe je je sok aan je reet dan? Dat is een goede. Nee, maar ik kan ze echt niet vinden. Nee, ik geloof We hebben hier even een mini-crisis. Een mini-crisis. Paniek! Zo op. Hangen ze ook niet? Goed gekeken? Blauwe sokken, er zijn maar weinig met blauwe sokken, hè? Goed. Nou, hebben we in ieder geval 1 en het 2. ontzettend avontuur van de blauwe sokken. Hey, ik ga even de andere kant bellen. Oké. Die hebben wel bijzonder werk wat dat om dit, hè? Ja, dat is wel heel speciaal, ja. Maar ik moet zeggen, dit horst net heel lang vol, hè? Ik bedoel, nou is het qua periode. Dit is gewoon heel compact en heel heftig even. En let en lange dagen. En dan staan ze bedienen en dan doe je eigen ding, weer je eigen werk en werkzaamheden. En, want ja, dit is even leuk. Hey, hebben jullie toevallig blauwe sokken over daar? Oftewel meegenomen? Ja, blauwe sokken van Willem. Nou, oké, dankjewel. Doei! Er zijn al voor de zoveelste keer sokken weg, maar waar die dan blijven?
toch niet per ongeluk ingepakt, hè? Dit loopt weer op tv? Nee, doe maar. En Sanne, kies dat even zien. Hoi. Black tracks maar er doorheen net. Hoe ze dan zussen gaan als ze net. Dan kun je ze gaan net volgen. Precies. Ze is gelukkig net in het publiek. Ik ga de meesten wel vregen of ze het zien, maar ze zei, oh nee, het is me net opgevallen. Oké. Dus dat is wel goed, want ik denk Ja, dat ik zeg eruit als dat ik heel over een opstijgen. science fiction film. Ja. Want waarom zitten die beide dingetjes erop? Die binnen voor het jocht, voor de volgspot. Dus we hebben al die camera's in het grid en die registreren dan wat als het best. En daar terug wie de volgspot en dat is al digitaal, dus we hebben net meer mensen die dat toch. Ja. En best wel wat tevreden hoe de kostuums? Ja, en ik ben heel tevreden over dat, want dat is heel mooi, want ik ken dat net al leren alleen geweest. Ik heb een protte ding met zo'n hoe noem je dat, een banaan? Beuningen, ik neem het zelf ook altijd bananen. Beuningen, ja. Die banaan. Beuningen, dus ze had zo'n rotje hier, zodat ze een mooi kontje krijgt. Ja, en dan is het altijd moeilijk om alles vers te krijgen, ja, vers te snoeren. Zij zei van, nou, is het bandje net voor je? Je werd een tritsje. Precies, alle knopen. Dus de knopen, en ik zie even dat ze het al je creëren had, dat ze de rok net achter in de broek had of zo. Ja, precies, dat is heel handig. Ja, nou, die had het heel gezellig, ja. toch? Nou, dat is dus kleer volgens mij. Ja, volgens mij ook. Ja. Een beetje zwarte kousen, want ik denk dat het witte mooier is, ja. Ja, doe ik. Nou, dan ga ik nu eindelijk mijn broek uittrekken. Nou, dan blijven we. Zal ik een probleem oplost? Ja, zal ik een probleem oplost. Tenminste, voor nu. Maar die voor jou? Nou, dankjewel. Ja, heel vreemd.